Ik vind dit echt fantastisch leuk om te doen, maar het werkt voor geen drol. Hoi, superleuk dat je kijkt naar een nieuwe action video. Ik ben Marloes en je kent me misschien van mijn blog budgetproof.nl. Zo niet, maakt helemaal niet uit, daar ben ik vandaag niet voor. Ik ben hier om back to school hacks uit te proberen. Ik ben heel benieuwd wat ik allemaal ga testen. En ik ben al zo lang niet naar school geweest, dat als ik het kan, jij het zeker kan. We hebben een hack met tandpasta, met maandverband, met een lijmpistool, met markeerstiften. Een heleboel dingen waar ik je mee ga verrassen. Dus ik ben benieuwd. Kijk vooral met me mee. Oh, en goed om te weten, alles wat je hier achter mij ziet is van Action. Inclusief deze wok, deze gezellige vriend. Ik vind hem fantastisch. Is er in verschillende varianten. Deze. Tadaa! Nou, ik ga nergens meer heen zonder deze. Trouwens, Rosalie heeft een unboxing opgenomen met back to school artikelen. Dus als je benieuwd bent wat voor leuke spelletjes er in de winkel liggen om terug naar school te gaan, klik dan hier op het i'tje. Ik ga dus nu een rainbow marker proberen te maken. Ik heb hier een setje met markeerstiften. En dan ga ik één gezellige regenboog markeerstift maken. Oké, welke kleur zullen we doen? Neem geel, groen, roze, blauw. Als het goed is, als ik deze hier zo pak en deze erop duw. Ja, er gebeurt wel iets. Maar ik geloof dat ik die volledige stift heb gemold. Oké, dit is blauw. Op geel. En dan roze. Want hij maakt stiekem al groen natuurlijk. Nou, het ziet er wel gezellig uit. Ik weet niet of ze nog bruikbaar zijn. Maar leuk experiment. Ik heb dus nu een stift. Die is verschillende kleurtjes. Ik heb een gele stift. Daar heb ik roze en blauw op gedaan. Dus er zit nu roze, blauw, groen en geel in deze stift. En ik ga nu proberen om een regenboog te maken. Het is geen regenboog. Maar het is wel een gezellige streep met twee kleurtjes. Ik probeer het nog een keertje. Nou, geel is ver te zoeken. Ik denk dat ik een beetje te enthousiast ben geweest met de verschillende kleurtjes. Maar, hè? Ik heb wel een halve regenboog. Ik vind deze hack half geslaagd. Hij pakt dus wel twee kleuren. Roze en blauw zijn wel goed zichtbaar. Dus misschien als je het met één andere kleur doet, nou, kan je toch je agenda leuk versieren. Ik wist niet dat dit kon, dus ik vind dit leuk. Nou, dit probleem ken je misschien wel. Je stopt al je schriften zo in je tas. En die tas is bomvol. Maar voor welk vak is nou welk schrift? Daar heb ik een hack voor. Niet zelf bedacht natuurlijk. Maar daar komen deze markeerstiften heel goed bij van pas. Nou, je kiest een schrift en dat maak je een kleurtje aan de bovenkant. Oké, je kan ook gewoon een deeltje doen. Ik ben heel enthousiast begonnen met gewoon de volledige bovenkant van dat schrift inkleuren. Ik denk dat je dit wat netter moet doen. Maar het is wel echt zo gepiept. En ik denk dat het echt mega handig is om je schriften van het juiste vak terug te vinden. Het ziet er mega gezellig uit. Daarom alleen al vind ik het gewoon echt dikke duim omhoog waard. Alleen ik ben wel benieuwd of het doorlekt. Nee, alle blaadjes zijn nog helemaal schoon. Nou, dit is leuk. Krijg van mij echt een 10 deze hack. Nou, ik heb hier dus een aantal paperclips. Zilver of goud, het is maar net wat je zelf mooi vindt. En daar kan je dus een telefoonstandaard van maken. Superleuk klusje. Ik heb net de hack gekeken hier op YouTube. Wordt de uitdaging hier voor mij? Ik ga het gewoon stap voor stap doen. Oké, je hebt dus een joekel van de paperclip. Wel zo handig. Als je een grote telefoon hebt, dan kan je hier een mooie standaard van maken. Paperclip. Haal je uit elkaar. Zo. Dat het een soort van stoeltje wordt. Dit maak je plat. Oh, dit haal je dan een beetje uit elkaar. Dit haal je ook uit elkaar. Oké, ik heb hier veel te moeilijk over gedaan. Hoe heb ik dit verzonnen? Oh, wacht. Misschien moet je dit een beetje ombuigen, zodat hij niet wegschiet. Want dat is wat er de hele tijd gebeurt. Tadaa! Het duurde even, maar het werkt. Nou, stel je hebt een tussenuur of even zit je lekker buiten te lunchen en je wil een videootje kijken. Ik vind dit echt mega handig. De volgende hack is een hack waarmee je van een paperclip een hartje kan maken. Superleuk om je agenda te versieren of notitieboekje. En handig om notities onder vast te maken. Ik ben heel benieuwd hoe ik hier een hart van ga maken. Maar dat ga ik nu even bekijken. Oké, daar ga ik. Je hebt dus een paperclip. Die leg je met de opening aan de lange kant naar boven. Dit wordt al heel ingewikkeld. Het enige wat je hoeft te doen is eigenlijk deze naar beneden buigen.
En dan heb je aan de voorkant dus een hartje. Nu denk je, wat is dit? Maar dan maak je hem aan je papier vast. Ik pak er even een notitieboekje bij. En dan ga ik even kijken of ik iets fantastisch heb gecreëerd. Of dat ik nog even mijn best moet doen. Zo vind ik hem super leuk. Maar als je echt er iets aan vast wil maken en je schuift hem helemaal op het papiertje, zie je niet echt meer dat het een hartje is. Dus zeventje vind ik deze hack. Nou, stel je hebt een etuietje vol met spulletjes en je hebt eigenlijk alleen maar een paperclip nodig. De hack zegt dat je dan je paperclip met een magneetje kan vinden. Ik ben heel benieuwd. Dus even testen of dit werkt. Oké, ik kijk dus niet waar mijn paperclips zitten. Zo, ga een beetje door dat etuietje heen. Nul paperclip. Maar wat wel heel slim is, denk ik, dat je je paperclips op dit magneetje bewaart. Zo. Dit vind ik dan wel weer een hack. Dus de originele hack. Nee, werkt niet. Dit werkt wel. En goed om te weten, ik zeg het maar nog een keertje tussendoor, want alle producten die je vandaag in deze video ziet, die zijn te koop bij Action. Nou, je kent het wel. Je kan misschien je eigen potlood en pennen niet terugvinden. Of je ziet ineens jouw lievelingspotlood bij de buurvrouw. Dat kan je voorkomen door je eigen potloden, pennen, notitieboekjes, schoolspulletjes gewoon in het algemeen te versieren met washi tape. Nou, ik heb hier echt een hele variatie aan superleuke washi tapes. En het fijne aan washi tape is dat je het kan scheuren. Dat vind ik heel handig. Zo, ik neem gewoon een stukje washi tape. En ik rol dat om het uiteinde van mijn potlood. En dan ziet mijn potlood er in ieder geval anders uit dan die van ieder ander. En het is leuk om verschillende washi tapes dan op één potlood te doen. Of je notitieboek, je agenda. Nou, je snapt het idee. Lekker versieren die handel. Dan wel netter dan ik het doe. Superleuk. Handig om je eigen spulletjes terug te vinden en dat niemand ermee vandoor gaat. Want dat heb je door. Op naar de volgende hack. Dat is die met tandpasta. Stel je hebt geen T-Pex in huis, maar wilt wel een foutje corrigeren. Dan komt tandpasta misschien wel heel goed van pas. Ik ben heel benieuwd of dat daadwerkelijk gaat werken. Maar ik heb zo'n idee dat dit wel een goede hack gaat zijn. Want tandpasta, dat droogt natuurlijk hard en wit op. Waren het niet dat dit blauwe tandpasta is? Wat wel goed is om te weten, dat je niet zo'n blunder begaat zoals ik, dat je dus witte tandpasta koopt. Nou, waar ik wel heel erg benieuwd naar ben, heb jij deze hack misschien wel thuis geprobeerd? Laat het ons weten hier in de reacties, want ik ben benieuwd of het echt werkt. Stel, je hebt een superleuk potlood, maar heeft geen gummetje op de achterkant. Klein nadeeltje, maar dat kan je dus zelf fixen door een dotje lijm hierop te lijmen met een lijmpistool. Daar gaan we. Potlood zonder gummetje gaan we omtoveren in een potlood met een gummetje. Ik pak het lijmpistool. En ik doe gewoon een dotje lijm erop. Hij heeft een soort van puntje, maar ziet er ook wel gezellig uit. Ik wacht even tot hij droogt. Oh, dit ging eigenlijk best wel heel snel. Ik denk dat ik er nu 30 seconden wacht of zo en hij is al hard. Ik ga het uitproberen, dus ik ga iets schrijven. Hallootjes. En dan proberen uit te gummen. Ik vind dit echt fantastisch leuk om te doen, maar het werkt voor geen drol. Ja, het doet wel iets. Maar ik kan het geen gum noemen, jongens. Werkt deze hack? Ik had graag gewild dat ik ja kon zeggen, maar helaas, hij doet het niet. Dit is de hack waar iedereen natuurlijk op heeft gewacht, die met maandverband. Ik ben heel benieuwd of dit werkt. Je kent het wel. Of misschien eigenlijk ook helemaal niet. Want wie gebruikte hier nog vulpennen? Ik ben natuurlijk echt een vette dinosaurus, dus ik deed dit vroeger op school. En ik heb wel eens echt mijn hele tas en mijn jas en alles onder de inkt gehad. Maar om dit soort ellende te voorkomen, dat dus alles onder de inkt zit als je vulpen gaat lekken, kan je een maandverbandje, of wat is dit, een inlegkruisje, in je etui doen. Zo hou je alles schoon. Ik ga dit proberen. Een maandverbandje, inlegkruisje. Ik denk dat dit allebei wel werkt. Oké. Moet ik dit dan aan de onderkant plakken? Inlegkruisje. Oké. Er zit nu een inlegkruisje in mijn etui. Stel, het is dus een fiasco in je etui. Vulling is opengebroken. Vulpen ligt zo in je etui. Help! Ik vind dit wel echt tophack, want alles zit nu op het inlegkruisje. Ik zie nergens een vlekje, of wel een klein vlekje op de zijkant van het etui. Maar ik denk dat als hij gaat bewegen in je tas, dat wel echt alles onder de blauwe inkt zit. Want ik zit nu ook al met mijn vingers onder de blauwe inkt. Dus dan zou je echt je hele etui moeten beplakken met inlegkruisjes. Zou ik dit zelf gebruiken?
Waarschijnlijk niet. En waarschijnlijk zit jij toch lekker op een tablet in de klas. Nou, dat waren ze alweer, onze back to school hacks. Ik ben heel benieuwd of jij die tandpasta tip thuis nog een keertje kan testen voor mij. Laat het ons weten in de reacties. Nou, er komen binnenkort weer allemaal leuke video's aan. Onder andere TikTok hacks en een back to school DIY. Dus vergeet je niet te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van onze laatste video's. Doe een duimpje omhoog als je deze video leuk vindt. En ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. Superleuk dat je er was. En heel graag tot de volgende keer. Doei!